Ja, dat is je rechte adres. Hoe laat kan ik jullie verwachten? Oké dan. Tot later dan. Bye. Goedemorgen, Auntie Biervrouw. Hi, morgen, Bezel. Dat is dik als een opbal. Ik weet niet, maar wat ik eigenlijk wil weten is... Hoekom komt Jans op voor een regel bij ingestapt zoals mijn vorige ex op nachtskof? Excuse me, Auntie? Vergeet die extra deelte. Ik wil net weten waarom kom je zo voor een regel bij ingestapt. Oh nee, dit was dikke idee. Ons gaan breakfast krijgen daar bij die nieuwe koelplek langs die dam. Oké. Weet je, ik zou op jou gezegd is geldmors. Maar ik zie kooktype niet. Zo jullie moet maar, hij breekt hier niet, man. Ach, baie dankie, mijn Auntie. Plezier. Ja, 3 keer is het zo eens genoemd, ja. Wat heb je gezegd? Ik heb hem gevraagd of mijn Auntie niet gaan opzet wees als ons nog geld spanderen buiten op kost, terwijl mijn Auntie die kost die bij de huis kan koken. Oké. Toen zei hij nee, mijn Auntie kan niet kwaad raken als ons geld gaan morsen buiten niet. Want zelfs mijn Auntie is die kostmaaktype niet. Wow, nee. Is dat wat hij gezegd? Ja? Maar mijn Auntie, dat is niks om over slecht te voelen. Mijn ma was voor jaren ook niet die kostmaaktype niet. Hij niet een shame. Nou, waarvan heb ik lang geleven? Oh nee, alle het geëet. Hij niet. Die kostmaakverskoning was maar niet elke keer gebruikt voor mij. Hij niet. Maar ik heb lang al geweten, mijn Auntie zei maar kost als ik bij de huis is en dan eet hulle gauw voordat ik terugkom. En jij, mijn kind? Wat van mij, mijn Auntie? Wie bij jou gekookt? Oh, nee, ik was daarom al goed genoeg om voor mezelf kost te maken. Man. Hey, dat is mooi, mijn kind. Weet je, het is goed dat je daarom toe jezelf kon rechtstaan en kosten maken. Daar zit bij je jongmannen wat dat kan doen, mijn kind. Alle is useless. Net mooi, useless. Dat is waar, mijn Auntie. Maar niet die papa niet. Wel? Ja, sometimes dat ik mezelf bederf met de 3 koos meer. Rechter? Hey, dat klinkt lekker, kind. Wat ik als ik gewoon maak. Ach, die gewone 2-minute noodles. Ik jij dat nog eens een 3-course meal? Ja, Auntie, 3 hoor. Nou, Bezel. Hoe als toen dan doe je een 3-course meal? Ochtend, middag en avond. Zij is laat. Zeg, wie? Zij mijn horloge. Yes, lekker, maar hij is een cool horloge, jong. Wanneer is je omgekocht? Gisteren. En vandaag zei het voor mij, zij is laat. Nee, maar ik is niet laat. Ik is aan mijn Auntie gezegd. Ja. En toen ik net aan die kamer inloog, toen liggen er weer poeplenerik. Weer was. Ja, ik het gisteravond klaar gewas. Ik het nou net opgetat zo. Ik is ready to go. Ja, hij zei, je gaat lekker een brekje hier daar bij die dam. Dat is mooi. Ja, ik zei even Bezel. Ik wil nog voor mijn ma allerlei extra moeite geven om vroeg op te staan, net om voor mij breakfast te maken. Oh, dat is toch zo sweet van zijn ma. Weet je, ze bij je wat veel mensen doen niet. Sommige kinderen praten nooit bij de chommies van de mens. Ja, en dat is reeds hulle wat een snotklap achter je kop moet krijgen. Wat is het? Ik nam mijn ma, wat is dat nou? Ik wil je met voel, hoe het gaan voel. Als je volgende keer met mijn nood en spraak bezig, nog als ik in die koos kwakkie. Waar kom je Auntie niet goed bij mij te praten? 3 keer zal nooit zoiets zeggen. Jij staat en leer jij nog eenmaal van mij een joker snotklap. En jij, boetiekie. Jij zorgt je 12 bij die huis is, want die wordt een mat, die liver, en ik ga die mat alleen ingegooid krijgen. Wat zo'n maat praat mijn ma van? Ik heb online een mat gekocht. Die mat wordt vandaag 12 uur die liver, zo wie jij dit bij die huis. Ik zal komen helpen, Auntie. Ach, dank je, Bessie. Waar vanaf kom je, maat? Man, 3 keer ik heb 3 weken terug een mat gekocht in Hungary. Toen belandt die mat in Turkey. Nou zijn we daar aan die land, zo je wordt die liver vanmiddag. Mam, ze is ook omtrent fancy, hè? Daar is nog niks mee, kind. 3 keer jij weer busy. Je hebt voor hemzelf koos gemaakt, die busy malen gebleven. Een hele 3-course meal. Nou, die is fancy. 3 koosmeel. 2-minute noodles. Ochtend, middag en avond. Maar kom, hij breakfast wacht voor ons. 3 koosmeel.
Die huisbaas is terug. Get used to it, so what? It wasn't matter. Oma! Jy is amper so excited soos Basil was toe we nou gesien het. Ag, sorry oma, man. Ek is net bly om vir oma te sien. En ek is bly om te sien, maar hier staan daar nog een stuk. Well done, hè? Of course, is oma sy is nog in die een stuk. Hoe ken oma ons? Hy vraag maar liever nie beantwoord nie. Want is Basil nou so excited die eet? Hy klonk hom nou so styf gedruk. As ek groot borst daar het auto nog gepop. Hy seker weer na Driekes toe. Wel, as of hy was baie excited dan op my te sien, of hy was excited om Driekes te gaan sien. Ek dink nog steeds hy toe loop sideways. Ek dink hy was meer excited om vir oma te sien. Ten minste kan hy nou weer eet. Wat beteken dit? Kos maak is die laaste ding waarvoor ek tyd gehad het die afgelope paar dae, oma. En waarmee was jy so besig as jy nie eens kon kos maak nie? Met werk, oma? Maar jy besef, jou werk is baie nader aan huis as meeste mense. Jy werk hier en 'n paar meter hiervanaf is die stoof. Wat jy verskoning? Ja, maar niemand wil 'n stoof voor hulle sien wanneer hulle flou gewerk is in die aande nie. Weet jy toevallig nou genoem, jy kon nie kos maak nie want jy was so besig. Weet jy wat die probleem eintlik? Jy sien nie aan 'n flow van moegheid nie, as hongerte. Ek is serieus, oma. Ek moes alleen werk die afgelope paar dae. Nou waar, Sylvia? Hier is hy in en uit hier, soos enige ander baas wat hy omgee oor wat by die besigheid aangaan nie. Annen, hoe bedoel jy nou? Presies wat ek sê, oma. Ek moes alles alleen doen. Vandat aan Sylvie die dorp se nuutste rykvrou geraak het, waar hy sy nie oor wat by die besigheid aangaan nie. En in die meantime het ek my hande vol. Wat bedoel jy met Sylvia as die dorp se nuwe rykvrou? Ek dog maar weet. En Sylvie het oom Mike se tweede pension payout gekry. Sy shop weer die hele dorp leeg. Hey! Jy sal my weer geld kry. Het ouma nou enigiets anders gehoor wat ek gesê het of net die geld gedeelte? Sy shopping het doorbeleg. Met geld. Dis die Ali. En Sylvie is nou besig met 'n house makeover ook. Wat vertel jy my nou? So Sylvia is besig om hy groot van haar nou mooi te maak. Groot. Wanneer laas was ouma hier langs in? Eintlik baie lank las kan nie mens meer onthou nie. Bly sy ooit nog hier langs aan. Nee, dan sal ouma definitief 'n baas wees oor hoe dit nou lyk hier langs in. Dis daar volle mense om actually langer as 2 minute daar te kuier. Maar nou, hoe seker het jy Sylvia het pensioengeld gekry? Verkoop sy nie draksie? Hey nee, ouma. Hoekom sal ouma nou sê aan Sylvie verkoop drugs? Want geen normale bedrag geld kan hy groot van Sylvia so gelyk het. Iewers klink of verander in die dorp, sy niks te kuier is. Ouma, ons lewe in 2024. Enigiets is moontlik met die regte bedrag geld. En dis presies wat aan Sylvie gekry het. Die regte bedrag geld. Nou wat is jou definition van regte bedrag geld? 120.000 rand. Is dit jou definition of is dit wat Sylvia gekry het? Dis presies wat aan Sylvie gekry het met oom Mike se tweede pension payout. Weet ouma wat nie? Sylvia! Sylvia! My vriendin! Waar is my vriendin? Hey! My vriendin! My vader! Hallo, Sari. Hoe gaat het met jou, mijn vriendin? Die heb ik bij lang klas gezien. Hey, nee, het gaat goed. Hoe gaat het met jou? Ach, ik struggle maar zo aan. Ja. Weet je, is zo anders. De make-over is nice. Wanneer? Jij probeert jou. Dat lijkt nou precies hetzelfde zoals die laas hier geweest. Was ik zo lang lazy? Om precies te wees, toen Mike zijn eerste pensioenpayout gekomen. Shoot, the time is flying. Ja, maar nou zeg ik weer hier zo. Weet je wat eigenlijk voel ik zelf? Ik ben voor jou al die lak. Hoe bedoel je nou? Jij doet net gezegd. Ik was laatst met Mike zijn eerste payout, nee? En nou zeg ik alweer hier. En dan kan ze me voelen uit de payout. Dus apart, I feel it in my spiritual feeling. En jij is 100% recht. Wat zeg geld op pad? Ja, maar in plaats van op pad in, is al reeds op pad uit. Wat betekent dat? Ik heb nou zeker zo 3 weken terug al bij zijn tweede pensioenpayout gekregen. Hey. En ik heb daarmee die huis mooi gemaakt. Waar mooi gemaakt? Sari, jij beseft zeker dat mij is bitterlijk groter als die gedeelte bij jij kent. Jij was nog eens aan binnen geweest, hè? Dat is ook weer waar, mijn vriendin. Wie is soms wenselijk ik kan jou zo goed kennen zoals je mij en andere mensen deze kent. Weet je, maar dat is wat ik actually omgeef aan de mensen. En gaan kijken voor die mensen van wie ik vroeg omgeef. Wie en dat is zo mooi van jou, mijn vriendin. Als bij je als special. Mijn omgeven werkt een beetje andersom. Hoe bedoel je? Die mensen wie ik omgeef, ik ga glad eens naar huis toe niet. Dat is hoe bij ik wil omgeven. Want ik geef wel een space, van ik zoek space mee.
So, eindelijk gee je glad die om voor mij niet. Je 100% ga ik geen om van jou niet. Hey, wanneer is lief van jou? Hey! Sari, hoe kan ik je helpen? Ai, nee, wie zei ik zien dat je van mij enig is, moet je helpen mij vinden. Ik kom kijken, hoe gaat het met jou? Mijn enigste zuster. Rechtig, Sari. Jij was nog laatst keer hier toen ik geld gekregen en jij geld gezocht. Nou, als je alweer hier, want ik heb toevallig maar zo geld gekregen. En jij wil, ik moet geloven, je komt kijken, hoe gaat het met mij? Zo, hoe gaat het met jou? Oh, nee, het gaat eindelijk goed met mij. Net, ben je bezig? Nee, ik verneem je zo bedrijvig. Mijn vriendin, je moet niet hier om mij te vragen om te helpen. Ons is hier voor elkaar. 4 graad 7, toen punt ik zelf in zijn klas. En met mijn 21 birthday function moest ik voor geld zelf ingezameld. Dat is toch toevallig een van de gezet Tyler ook. Wie, die kerk heeft zo dominees gechanged over jaren. Hulle komen en hulle gaan. Maar die teels wat ik geleerd heb, leen nou nog steviger vast als bij verhoudings en huwelijken. Nou, hoe komt dan Jan Eragon nodig om te teel of te pijn te zijn klaar doen? Nee, maar gewoon, je bent om die groot ijs. Het groot ijs van jou te varen in het paleis. Jij zei altijd, ik zeg goed, dus kinderbek hier niet door. Zo wit van jou vertellen waar die banaan gaan. Nee, het mag gewoon word on the streets is. Je is bezig om werk, je moet je huis te laten doen. Terwijl je werk langzaam in het salon stilstaan. Maar wie wat zeg ik van dit, mijn vriendin? Als recht. Marina is jong, zij moet leren onder druk te werken. You deserve the break. En ik is blij je stemt samen met mij. Ja, nee, ik zei zo. En wie heeft mijn vriendin gepraat van onder druk? Ik is zelfs een beetje onder druk. Sorry, ik heb niet geld om voor jou te leren. Hou je door je man zijn geld. Hou wat ik wil tegen niet. En je moet op mij klinken zo abuse. Je begint jou deel bang met het salon, want je is partners. Nee. Mag jouw mieren plek gepijn worden. Mag elke stoel 1 poot verloor, jouw zink lek en jouw tiles 1 uitval. Ja. Is die afspraak van mevrouw zijn kop of iemand anders zijn kop? Weet mevrouw daar hoe groot is haar kop? Zal mevrouw zeggen dat is kleiner of groter dan ze jou met... Hallo? Hallo? Was altijd cliënten maar zo'n beskof? Nee. Maar ik denk je enige cliënt is gemakkelijk daarmee om of enige persoon zijn size kop op je phone te bespreken. Ja, dat is ook weer waar. Ik respect voor Marina. Ze is zo natural in die business. En niemand zit die phone in haar oor neer. Smat Marina weet precies wat ze doen. Terwijl anderen net komen geld collecten als ze alleen nog iets gedaan hebben. Ik neem aan bij aan te praten van die biervrouw. Moet liever niet haar naam voor mij noemen. Wie en Sylvie? Bessel? Ja, meent u? Ik heb nog net gezegd moet haar naam voor mij noemen. Mijn auntie heeft gezegd nog voor ik je naam genoemd heb. Wat heb je gezegd voor je naam genoemd? Aan die biervrouw? Exactly. Hoeveel aan de biervrouwen ken je? Net aan Sylvie. Bessel, Ja, sorry, mijn auntie. Als die hele naamstory maakt mij net een beetje confused nou. Oh, shut up dan. En wanneer kom Marina terug? Ik sta te bang om je te lopen. Voor je nog cliënten bellen en ze verloren bezigheid, omdat je kopsize zoekt. Zij gaan zeker nou enige ogenblik op pad wees, mijn auntie. Ik heb me net gevoel ze nodige tijd af. Want voor die afgelopen paar dagen is ze haar oor een mik gewerkt. Terwijl you know hoe bezig was om die rich life te leven. You know what? Hoe? Hoe wat? Net hoe? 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 Zo maak je eil. En shut up! Je confuse jezelf alweer. Hou bij Afrikaans. Dat is eindelijk mijn auntie schuld. Beter van het ik jou leer kennen en jij bij mij komt blij het. En je al reeds geconfused van het begin af. Hoe is het mijn schuld? Eindelijk is het mijn auntie schuld. Want ik moet zo die hele tijd, you know hoe. Omdat ik aan die biervrouw zijn naam kon noemen. Zoek maar goed je naam genoemd. Elke keer als ik haar naam hoor, dan upset ik me. Eindelijk upset hij aan die allemaal deze rond maar. Nou dat ze in die geldrol. Hoe bedoel je? Mijn auntie is het helemaal veranderd. Ze geven allemaal rond maar orders. Zij heeft een lelijke houdings met allemaal op je phone. En dan spandeert ze geld zoals die first lady. Wie? Winnie Mandela? Ik eindelijk bedoel die Amerikaanse first lady. Donald Trump? Dat is oké, mijn auntie. Maar al wat ik zeg is, anti-biervrouw is niet meer anti-biervrouw niet. Mijn auntie zal je wel weten wat ze 3 weken terug gedaan heeft. Wat is ze gedaan? Zij was hungry. Toen orderde zij voor haar een mat en een turkey. Wat zo goed? Precies, ik mezelf was net zo die elkaar. Nee. Ga terug. Zeg wij nog gezegd.
Precies. Ik mezelf was net zo die elkaar. Shut up! Shut up! Dat is rechts van mij, auntie, sorry. Begin oor. Praat. Auntie, dan was ik me shut up. Bezel, praat. Praat met auntie van die telkens, sorry. Ja. Maar auntie, rijk mensen doen snaaks goed met hun geld. Hier order ons slapchips als ons honger is. Auntie buurvrouw is hungry en order een mat en een turkey. Zie je wat, Bessie? Dat is nog iets snaaks wat we ooit gehoord rijk mensen doen met hun geld. Mijn neef heeft mij verteld. Die baas bij wie zij gewerkt heeft, hij die lotto gewin. Toen is het zo rijk. Toen vliegen hij en zijn vrouw alle twee naar Parijs, Frans toe, om dan kijken naar iemand zo horen. Maar auntie bedoelt zeker die toren. Wat ze horen? Die Eiffeltoren. Besel of het nou Eiffelse horen of ze toren was, al wat ik weet, ze heeft gezegd, dat is lang en mooi. Wanneer hoeveel is die tekst het Frans toe? Ja. Yes, hoe is het? Hoe zijn meneer? De lover van mevrouw zou Karelsen. Oh, ik zal zo maar tekenen. En wie zijn meneer? Ik is Driekes Jansen. Nou, Driekes Karelsen. De lover van je vrouw. Nee, dat is mijn ma. Hulle allemaal zijn zo tot de rechte ma op daar. Dank je, meneer. Het is rechts. Stuur maar groeten veel. Ma. Mams. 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 Hey, die Patrick is waar brandt het. Hoezo? Wat is die? No idea. O ja, die delivery man het grotere stier. Dat is een verkeerde adres, want ik is een matte wachter, niet een klein pizzaatje. niet. Wat is die? Dat is de delivery van Mams. Ja, kunt ik weet, ik praat van die delivery binnen delivery box. Wat is het? Dat is mijn mat. Wat? Wat is die, mijn ma? Ik wens dat ik het weet. Ik dacht, mijn ma had een mat voor mijn ma's kamer gekoopt. Die ligt aan een van die matjes wat ze kreeg bij die bar om zo glas op te zetten. Precies. En weet hoe duur het ik verhouding betaal online? Bij wat een online website heeft mijn ma die dan gekoopt? You wish. I wish mijn ma had eerst samen met mij gepraat voor mijn ma die dan gekoopt heeft. Hij is bij je online scams aan buiten. Dat weet ik nou. Ai, ja. Zo, heeft mijn ma hier nog hulp nodig om mijn matje in mijn ma's kamer te gooien? Eigenlijk nogal zwaar, hè? Draai je s'nachts wees. Nee, ik draai niet s'nachts, Wissie. Jammer. Want dit is alles behalve een grap. Dat is een volle 10.000 rand en die drain af. 10.000 rand? Ja, Heeft mijn ma zoveel geld op een mat spandeer? daar is een designer, mat. Denk je designer goed als cheap? Oh, ik zou hoop voor die size van die mat dat hij een beetje cheaper zou geweest zijn. You wish. Ah, you wish, I wish, happy birthday. Hoe bedoel je dat ze me nodig om te helpen? En dat? Oh ja, nee, zoals je ziet, het zal niet meer nodig wezen. En ik heb alles om mezelf gedaan. En dan moet ik het zelf zeggen, mijn pose lijkt sexy. Oh ja, en het zal ook niet meer nodig wezen om te helpen om mijn mat in mijn ma's kamer te gooien. Want daar is een mat om in haar kamer te gooien. Wacht nou, zo confused. Heeft je maar aan die mat georderd voor haar kamer? En waar komt die aan al die goed? Oh nee, die goed heeft mijn ma bij een buitenlander gekocht voor wie ze gewerkt heeft. Hij praat me nog weer teruggetrekt buitenland toe koop ze het aan voor mij. Oh ja, en oor een mat. Dat is wat ze vanochtend gezegd heeft, maar te worden die total opposite deliver. Hoe bedoel je total opposite? Kijk, mijn maat moest een mat voor haar kamervloer bestellen. Maar toen die hulle matje zo klein dat het in een pizzaboxje ingepast. Nee, kijk, dat is nou één ding van die online scam. Die krijg ik nooit wat je georderd hebt. En sommige mensen krijgen totaal niks. Ah, dat is ook weer waar. Zo die auntie moet eindelijk heb je weer zijn de harnen gekregen, alhoewel het die de rechte orde was. Moet het liever voor haar zeggen, niet bra. Maar kijk, heeft die auntie daar maar turkey gekregen? Wat zo goed? Haar turkey. Wat van turkey? We hadden wie die auntie een mat en een turkey besteld, maar die mat, die livery was maar net een kleiner size. Maar nou, wat van die turkey? Bra, duidelijk is een van ons studie elkaar. Wie zijn van zo mijn maat de turkey ook georderd?
Die auntie dan vanoggend gesê sy was hungry toe order sy 'n mat en 'n turkey. Bezel, my ma het 'n mat gekoop in Hungary. Hungary is 'n land met op 'n land die mat in Turkey. Turkey is ook 'n land. So duidelik is hy die een wat deur mekaar is. Oh, yes, like it. Maar dan moet die auntie seker dit geweet het. Wat beteken dit? Nee, ek staan en dink maar nou net hier. Wat kan reg uit 'n land uitkom met die naam Hungry? Bra, as lande met baie meer dodgy name. Soos wat? Soos Frans. Dis ook weer waar, ja. Yes, like, dis maar nou net te jammer te. En ek het oor die jare gehoor hoe mense praat van 'n turkey was soos 'n hoenderproe. En ek was nogal regtig excited om dit self te wil proe. En by wie sou jy turkey geproot? By jou ma? You wish. Okay. Nee, dis reg. Eendag gaan ek my eie turkey kry en dan sal ek self proe. Maar kyk, die online shop by jou ma shop, wat is die naam? You wish. Nou is die baie kinders agter, brawie. Ek gaan maar sommer huis toe, man. Wat? Ek het maar net so 'n vraag beantwoord. Die hele tyd te sê you wish. Nou is jy sommer opset. You wish.